geen zin om te koken. Nu schijn maar uit. Gewoon liggen op de bank en dingel snel. Ik pak miech brood. Maar wat ik niet wist, dat brood ruikt niet meer fris. Met schuimel erop, ik vreet dat niet op. Had ik mij gewoon gehad mee gelukt, zo wie gaat friet. Nu weet ik dat mijn ex-schot koken kost. Nu heb ik speed, maar wat vind ik hey? Die chef maakt niet zo blij. Ach, god miljard, pak dat ding maar ja. Nou, doe ik maar een pizza. Nou, weer zit de diepvries. Nou, zo'n frisbee uit de oven. Nou, met de matten aan een luisje kies.